Goedenavond, dit is de Wereld Daardoor van dinsdag 8 oktober. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Nou komen wij alle jaren voorheen, een paar maanden voordat de crisis begint, komen wij, we hebben mensen thuis en die zijn al los. Wat is dat toch? Ik denk dat dat een tik is voor mij. Ja, voor mij is dat gewoon een tik. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Met het opbouwen, er zit zoveel werk in. Als je dan vlak voor de kerst begint, en dan heb je er ook weinig plezier van. Dus hoe eerder je het opbouwt, dus meer plezier ervan heb. En dan kan je ook weer wat veranderen. Dat is ook nog de bedoeling, dat ik weer wat verander, dat ik het weer wat anders neerzet. Dus ik kan nooit vroeg genoeg beginnen. Klopt dat er ook een part is dat het hele hier steen bloot? Ja, dat klopt ook. Een stukje van de Elfstedenroute blijft het hele jaar staan. Dit blijft altijd staan, dit gedeelte. Daar moet de orde houden. Ja, met de Oldenhoven erbij en nou ja, dat versneek. Met de waterpoort en zo. Dat soort spullen, dat heeft daar de hele tijd gestaan. Ben je nou online ook altijd aan het ziekje? Ja, zeker weten. Want wat moet er nog meer komen? Nou, van Leeuwarden wil ik nog een paar hebben. Blok, het gerechtsgebouw. En de vuurtoren van Workum en zo. En nog wat poppetjes en dat soort spul. En wanneer is het genoeg? Volgens mij is het nooit genoeg. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle. Ga je ook wel eens dacht van ik liet alles gewoon te hele hier staan? Nee. Dat gaat dan weer krijg te vier. Ja, dat gaat weer te ver. En net wat ik zei, je kan op een gegeven moment ook nergens meer bij. Ik bedoel, je kan daar niet eten. Je moet al aan de tafel daar zitten eten, daar kun je niet meer eten. Kijk, en als ik een keer visite krijg, ik ben nou alleen, maar ik blijf visite krijgen, dan denk ik ook van ja. Dan moet het wel een beetje ruimte zijn, hè? Maar je bent in het kleren bouwen, toch? Nee, ik ga nog even verder. Er is nog hoop onderweg en er komt ook nog wat bij. Nou, een noffelijke Christophe eerst. Nou, dankjewel. Nog even geduld. Ja, zeker weten.